Het lijkt wel de dij van Christ of Pinksteren. Zo druk is het in de supermarkten. Een indicatie die aan van de media om 1 uur heen we de omzet van normale vreed heen wel binnen. Dus als het zo is het gewoon ontzettend druk. Het toiletpapier wordt een soort hamster. Een soort spul wat bewaren worden kan. Dus echt de conserven en de rijst en houdbare molken, toiletpapier. Dat soort spul dat vlucht de winkel uit. Wils wordt er in de distributiecentra extra het werken. Ja, dit zijn extreme periodes. Het is allereerst zo dat we natuurlijk te maken hebben met extra drukte in de supermarkten van Poys. Maar het belangrijkste is dat we ook nog een onderneming zijn waarbij we te maken hebben met mensen die werken op kantoorfuncties. En ja, daar moest voor gezorgd worden dat die nu hun werkzaamheden thuis kunnen doen. En dat is nu hetgeen wat we allemaal geregeld hebben. Doch is het net zo dat er nou al wordt in de supermarkten oprekkert. Wat wij zien is dat we, en ik zou bijna willen zeggen, kom maar eens in het distributiecentrum kijken, handels zat hebben. We hebben goederen voldoende. We zijn ook opgeschalen om te zorgen dat de winkels optimaal gevuld worden. Morgen is alles weer verkrijgbaar, dus hamsteren is niet nodig. Het is wel begrijpelijk en daarom proberen we de consumenten rustig te houden door uit te stralen dat wij de boel echt wel in de macht hebben. De dokter budget wel een soort extra omzet voor de Poys. Maar dat docht Smit net al te volle. Het klinkt wat raar voor een kruidenier dat hij niet blij is met meer verkopen. Maar eigenlijk ben ik hier helemaal niet zo blij mee. Want je krijgt pieken en dalen. De consument gaat niet 3 keer zoveel meer eten. En dat betekent dat datgene wat nu extra ingeslagen wordt, straks niet gekocht gaat worden. Dus het is echt een beetje hollen en stilstaan. We hebben liever een normale stroom. En dat kan ook, nogmaals, we hebben voldoende op voorraad. Dus hamsteren is echt niet nodig.